Zo zag de buurt-iftar in Reuver er woensdag uit. Voordat er gedineerd kon worden, werd 's middags al het restaurant in het Grescollege in orde gemaakt. Het initiatief komt vanuit de mensen en zeggen we willen heel graag vanuit de Ramadan, dus dat principe om die gezamenlijke avondmaaltijd samen te doen, willen we heel graag doen met Nederlandse mensen. Om te mixen, om elkaar te ontmoeten, om samen te eten. Dus eigenlijk een stukje verbinding wat we willen hopen te creëren. Ik vind het heel bijzonder. Ik had wel van de iftar gehoord in voorgaande jaren, maar nooit in contact gekomen om dat ook daadwerkelijk te kunnen meemaken. Dus ik vind het heel bijzonder om hier nu te zijn en mee te doen en mensen te ontmoeten en te horen van hun. In 2024 hebben we ook een etentje gedaan met de vrijwilligers. Ze hebben gezamenlijk gekookt. Ze hebben meegeholpen en daarna ook samen gegeten. En op een gegeven moment kwamen ze met het idee om een iftar te organiseren. En ze hebben me gevraagd. Dus ja, dan zeg je natuurlijk ja. Vooral omdat, ja, iftar, hè? Ramadan, ja, dat is toch alles. Het is me wel opgevallen dat we hier vandaag staan in het Grescollege. Maar dat ik nog helemaal geen leerlingen gezien heb. Heeft dat een reden waarom jullie de studenten er niet bij betrokken hebben? Nou, de reden is dat we hier zijn. We hadden eigenlijk een andere locatie op het oog. Hadden we ook gereserveerd, een heel prettige locatie. Maar we kregen zo ontzettend veel aanmeldingen dat we moesten verhuizen. En gelukkig kon dat hier nog last minute in het Grescollege en waren we van harte welkom. Dus het is niet per se een bewuste keuze om leerlingen wel of niet daarin mee te nemen. Want het zou natuurlijk het mooiste zijn als we dat nog veel groter zouden kunnen maken. Maar voor nu, deze editie, is dit met meer dan 100 aanmeldingen eigenlijk al wel heel geslaagd voor ons. Naast het schoonmaken van het restaurant werd er uiteraard ook gekookt. 25 dames hielpen mee aan de voorbereidingen. Sowieso de statushouders zelf, die we begeleiden. We hebben tegen iedereen gezegd van nou, neem nou ook een buurman of een buurvrouw of een Nederlandse vriend of vriendin mee. En daarnaast ook onze ketenpartners met wie we veel samenwerken. Ik ben hier eigenlijk een beetje toevallig. Normaal wordt de iftar altijd in het wijkrestaurant in Offenbekerhof gehouden. Daar zitten wij met het wijkrestaurant ook. En omdat er een dubbele boeking was, zijn wij aan de kant gegaan. En zijn we wel uitgenodigd om hier bij de iftar aanwezig te zijn. Ik doe al vrijwillig werk sinds 2000. Ja, vanaf mijn kinderen toen klein was. Op school heb ik vrijwillig werk altijd gedaan. Altijd. Doet u zelf ook mee aan de Ramadan? Nee, ik doe niet mee aan de Ramadan. Maar ik heb vandaag wel geprobeerd een beetje minder te eten dan normaal. Dus ik heb eigenlijk alleen kwark en wat fruit gehad en veel water. Maar ja, het is toch wel lastig om dat onvoorbereid te doen. Bent u op dit moment nog nuchter? Jazeker. Kun je het zien? Ik heb genoeg energie. Na 3 uur voorbereiden kon de iftar worden opgediend. 100 mensen schoven aan in het Grescollege. Wat staat er niet op het menu? We hebben adana, we hebben pilaf, we hebben bulgur, we hebben natuurlijk de harira, dat is de soep. Die speciaal in Ramadan wordt gemaakt. Wat hebben we nog meer? We hebben Marokkaanse koekjes, we hebben watermeloen, sticky chicken wings. We hebben een gezonde aubergine zoete aardappelschotel. Dus met zoveel hulp, ja, kun je heel veel maken.